Hallo iedereen, vandaag ga ik jullie tonen hoe je die online status op bezet kunt zetten. Dus dat je eigenlijk bezig bent met iets of dat je gewoon je melding kunt uitzetten op de PS5. Dit is heel erg simpel en ik kan jullie alle wegen tonen. Dus de eerste weg is heel erg simpel. Je gaat gewoon naar profiel. En wanneer je bij profiel bent, je gaat gewoon naar online status. En bij online status zet het als bezet. Dus mensen zien dan eigenlijk dat je eigenlijk bezet bent, dat je bezig bent met iets. En dat is heel erg simpel. Maar zal maar zeggen dat je nog steeds meldingen krijgt van mensen. Wat je ook kunt doen is, je gaat gewoon naar de quick menu, druk één keer op de PlayStation knop en ga dan naar meldingen. Bij meldingen ga dan naar niet storen. En nu krijgen we helemaal geen meldingen meer van niemand. Zelfs een update of dingen zoals dat. Bijvoorbeeld van Greedfall of Unknown of whatever dat jij ook hebt als melding, dat krijg je niet meer. Maar wanneer je uitlogt en weer inlogt, krijg je dat wel. Dus wat je ook kunt doen is, je gaat gewoon uitloggen. Zal maar zeggen dat jij je PlayStation net opstart. Dus ik ga jullie een voorbeeld geven. Dus ik heb bijvoorbeeld mijn PlayStation net opgestart. En ik wil eigenlijk, voordat ik inlog, een optie van, ja, ik wil inloggen, maar als bezet inloggen of als online of gewoon als offline inloggen. Je kan het heel gemakkelijk doen. Ik druk gewoon op de optiesknop en dan voor je inlog kun je eigenlijk kiezen van wil ik als online inloggen, bezet of offline weergeven. Dus ik zal zeggen maar bezet, zodat mensen zien dat ik even bezig ben met iets. Zoals je ziet, krijg je die optie als bezet. Ik kan het gewoon veranderen van hier ook. En dat is heel erg simpel. Zo, dit was gewoon de video. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En ook, jullie kunnen ook abonneren en subscriben. Zodat ik meer mensen kan helpen. Dat zou eigenlijk mij supporten. Zodat ik meer video's kan maken. En gewoon meer mensen kan helpen ermee. En je kan me ook volgen op Twitter en Instagram. Zoals jullie zien. En ja. Thanks and goodbye.